Ik ben Hendrik. Ik ga vandaag jullie eerste bokslessen geven. Het is belangrijk dat je voor een boksen een goede houding aanleert. Dit is dus de houding die je moet hebben. Met je ellebogen tegen je ribben. Dat de tegenstander hem kan komen. En je handschoenen moeten tegen de kaak staan. Ook al tegen je rokken geven. Ik ga jullie nu een demonstratie tonen